Vanavond kreeg ik dit product. Dat is een 3D print. Die is gemaakt bij Eriks. En het is ongelooflijk als je ziet wat je allemaal kan met het product. Het is opgebouwd uit een ring. En in die ring daar zit een draaiend mechanisme in. En het boeiende is dat zelfs daar nog een kogeltje in geprint is. Het is opgebouwd uit meerdere kleuren. En het kan op allerlei manieren bewogen worden. De mogelijkheden met 3D-printing zijn ongelooflijk uitgebreid en ja, het einde is nog lang niet in zicht met alle mogelijkheden die op die manier opgezet zijn.